Zo, het is wel een beetje hier koud. Dus we weten gewoon dat het zo koud is. Dus we moeten nog weten als het is. Want ik heet Alex. Dus dat moet je weten. En ik chill lekker in de balkon. Met gewoon normaal zijn. Dus dat is wel een beetje goed. Ongeveer. Dus dat moet je ook weten. Als mensen in de likes gaan kijken. Dus zeg maar, het is gewoon niks. Mijn handen zijn nat. Oh my gosh. Mijn robothanden is nat geworden. En mijn robothanden trilt. Oh. Oh. Oh my gosh. Oh. Lekker chillen in de balkon. Lekker chillen in de balkon.